Noem 3 datingsapps die je wel eens hebt gebruikt. Nooit, maar Tinder, Badoo en je hebt weet ik veel. Weet ik veel? Is dat een app? Tinder, een date-app? Die kan ik niet. Icons voetbal. Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe aflevering van de 5 Second Rule. We doen het vandaag met Hisham en Patrick. Mannen, zijn jullie er klaar voor? Ja. Eén vraag, 3 antwoorden binnen. 5 seconden. Wie durft het spits af te bijten? Ik hoor. Ja, begin jij. Ah, oké. Zelfverzekerd. Patrick, komt-ie. Noem 3 spelers die bij minder clubs hebben gespeeld dan jij. Zo. Je kan er geen 1 noemen. Hisham. Heb je zoveel clubs gehad? Hisham, denk ik. Nee, ik heb wel minder clubs gehad. Nee, je hebt er wel minder gehad. Ja, je hebt er minder gehad. Ja. Hoeveel heb jij er gehad dan? Ik heb 4. Denk ik. 4, ja. Dat is mijn 4e. Hij weet het zelf niet. Geen loyaliteit naar de club toe. Nee, geitje, hoort erbij deze tijd, hè. Hisham, komt-ie. Ja, kom maar op. Tegen welke 3 clubs heb jij afgelopen seizoen gescoord? Tech, Sparta, Noordwijk. Klopt dat? Ja, dat klopt. Ja, dat is makkelijk. 1-0, ja, is die makkelijk? Die van jou was ook makkelijk. Oké, komt-ie. Patrick, volgende vraag. Deze ga je kennen. Ja, dit gaat je echt lukken. Noem 3 spelers uit de selectie van GVVV die een verleden hebben bij NEC Nijmegen. Dat ben ik, Hisham en Mart de Jong. Ja, kijk eens. Hupsakee. Dat was een makkelijke. Dat was een makkelijke. 1-1. Hisham, komt-ie. Voor de voorsprong, hè? Ja. Noem spelers uit de competitie die afgelopen seizoen meer hebben gescoord dan jij. Hoe heet die spits van Excelsior? Die? Nee, laat maar zitten. Tijd. Helaas. Ignacio, Elazuti, Van Meel en Van der Moot. Van der Moot. Ja. Waren er nogal? Er waren er maar 4. Ja. Volgend jaar beter, hè? Volgend jaar moet je op 1 staan. Het seizoen was nog niet afgelopen, hij was net begonnen. Ja. Oké, Patrick, komt-ie. Je staat gelijk. Ja. Noem 3 buurlanden van Togo. Benin, Ghana en Burkina Faso. Hè? Kijk. Daar kwam ik vandaan. Superpasta. Ja. Komt-ie, Hisham. Je staat achter, hè? Ja. 2-1. Noem 3 Marokkaanse specialiteiten. Harira, tagine en... Wat hebben we hier? Wat? Ik weet het zo. Die laatste kreeg ik even error. Zo. Ja, die laatste kreeg ik even error, man. Jammer. Ik hoop niet dat iemand dit... Nee, ik hoop het niet. ...vanuit Marokko aan het kijken is. Dan worden ze gek. Ja, dat is niet goed voor mij. Dit is echt niet goed. Nee. Dit is echt niet goed. Maar oké, maakt niet uit. 2 en achter. Patrick, komt-ie. Ja. Noem 3 dingen die je doet nadat je een wedstrijd hebt verloren? Ik vraag om de beelden, ik douche en ik kleed me om. Ja? Ja! 3-1! 3-1! Comeback. Hisham, het gaat niet altijd om het goede begin. Nee. Noem 3 dieren die een ei leggen. Een kip? Een krokodil en een eend. Ja, ze waren wel goed. Ja? Maar? Maar te laat. Niet binnen de tijd. Maar hoe kom je op krokodil? Ik zou gelijk duif, kip en een eend of zo noemen. Ja. Ik weet niet. Maar hoe kom je op krokodil? Je dacht gewoon opeens gewoon... Programma's van vroeger. En toen dacht je aan krokodil. Toen dacht ik aan krokodil. Oké, mannen, we zijn aangekomen bij de laatste vraag. Mm-hmm. Je staat 3-1 voor. Ja. Heel goed, heel netjes. Ja. Maar de laatste vraag is altijd 3 hele puntjes waard. Oké. Dus het kan nog alle kanten op gaan. Oké. Hisham, ben je er klaar voor? Ik ben we gaan klaar beginnen voor. Bij jou dan. Is goed. Spannend houden. Moet spannend houden. Is goed. Patrick, heb je er nog wel vertrouwen in dat je gaat winnen? Zeker, oké. Hisham, komt-ie. Mm. Noem 3 datingsapps
die je wel eens hebt gebruikt? Nooit, maar Tinder, Badoo en je hebt weet ik veel. Weet ik veel? Is dat een app? Tinder, een date-app? Die ken ik niet. Ik ken hem ook niet. Nee, ik gebruik zulke dingen niet. Instagram was eigenlijk. Nee. Ja, dan is het ook, ik dacht ook al, toen ik hem las, dacht jij gaat dat niet gebruiken. Nee, toch? Eigenlijk is dit geen eerlijke vraag. Ik moet een andere vraag. Eigenlijk een andere vraag, vind ik ook. Ik ga eventjes... Eerlijk? Ja, hè? Want als gebruik ik gebruik zulke dingen niet. Nee. Dat vind ik ook goed. Oké, komt-ie. Noem de drie beste spelers uit je team zonder jezelf te noemen. Barry, Joshua, Mart. Ja, ik moet wat zeggen. Oeh. Ik moet wat zeggen. Oeh. Oh, dus ik heb gewoon... Ja, tuurlijk wel. Ik vind iedereen goed. Maar zou je jezelf daarbij zetten? In de top drie? Ja? Dan ben ik een beetje egoïstisch, maar... Dit is een ja. Als er geen in camera... De top drie is, weet je wat hij dacht? Tuurlijk zag me! Tuurlijk zag! Nu, nou, misschien. In de top drie wel. Oké. Okay. Nou, je hebt in ieder geval drie puntjes. Waarom? Daar ging het mij om. Daar gaat het om. Patrick, je moet nog winnen, hè? Dus je moet winnen. Dus kom aan. Jouw laatste vraag. Noem drie voornamen van spelers uit je team die met de letter J beginnen. Jan, Juri en Jochem. Jochem? Hij is speler. Ik zei luister, voornaam van spelers. Joshua. Ah, Joshua. Nummer 2. Joshua. Justin, Johan, Jeremy, Juri, Joël, Jan. Hele team bijna. Zo, Patrick. Patrick. Je laat Patrick gewoon het kaas van je brood eten, man. Patrick. Je ging zo goed. Hij heeft maar twee vragen goed. Jij had er eigenlijk drie, maar hij heeft de bonusvraag goed. Ja, helaas. Wat moet hij doen? Iets voor de camera. Laat hem even zingen, een liedje zingen. Ja, dat vind ik een goeie. Oké, je moet zingen en dan in het nummer moet je gelijk de outro doen. Dat is mijn favoriete rapper. Go Shady, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. Dit is de Icons aflevering. Bedankt voor het kijken. Subscribe, like, deel. Volg ons op Icons Voetbal op Instagram. En check ons als we weer gaan spelen op Icons. Overal, Instagram, social media, tv, overal. Check de samenvattingen. Samenvattingen.